In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 gaan we vandaag langs bij Metal Flowerbox in Panningen en spreken er met Dave Verstappen. Metal Flowerbox doet mee in de categorie Circulaire Start-up. Hartelijk dank om ons hier te ontvangen. Zou je kort je bedrijf kunnen toelichten en de innovatie? Ja. Metal Flowerbox we zijn een organisatie 3 jaar geleden gestart. Het idee is eigenlijk ontstaan dat de vergroening van bedrijven fysiek met planten is een toenemende markt. En daar zagen wij een mogelijkheid met een idee en met een innovatie om daar toetreding in te gaan bieden. En wat is het stukje duurzaam, het circulaire en het innovatieve gedeelte? Nou, we hebben het praktische product Metal Flowerbox, zoals jullie hier zien. Is een concept ten opzichte van het traditionele plastic. Hebben we daar een metalen variant van gemaakt. Metal Flowerbox is uniek doordat het in iedere lengte en in iedere kleur en van metaal geproduceerd wordt. En daardoor integreert het product heel mooi in een omgeving. Dus in dat optiek is het uniek. Het tweede facet is het duurzame element. Dat is voor ons zeker zo belangrijk. Het concept is zo opgericht dat wij een programma geschreven hebben. Waarbij wij de producten lokaal kunnen produceren. Dat betekent dus als wij producten hebben die voor onze klanten in bijvoorbeeld Utrecht komen te hangen, dat ze ook in die regio geproduceerd gaan worden. Dus die combinatie vinden wij interessant. Want je schakelt het transport nationaal of zelfs internationaal uit eigenlijk te schakelen. Ja, dat heeft een positief effect ook op de voorraad. Dus we hebben geen grote voorraad en een positief effect op de cashflow. Het gebruiksvriendelijke onderhoud van de box schijnt ook een USP te zijn. Ja, de behoefte in een plant is groot, maar de kennis en tijd is er vaak wat minder of niet. En daar hebben we met Metal Flowerbox op ingespeeld. Het systeem is er zo op gemaakt dat iedereen met zonder groene vingers een mooi groen resultaat kan creëren. En dat komt door het unieke watersysteem wat we geïntegreerd hebben. Okay. Waarom de gedachte om duurzaam toch wel te gaan ondernemen? Wat drijft jou daarin? Omdat het enorm een positief effect heeft op het milieu. Het heeft ook voor ons enorm veel praktische voordelen. Dus die combinatie vinden wij interessant en is een absolute drijfveer om op die manier aan te pakken. En wat zou dan jouw droom zijn als je zegt, nou over 5 of 10 jaar dat heel Europa je lokale partnerships hebt? Om het zo te zeggen? Onze droom is de Nederlandse markt iets verder opzetten. Dat gaat heel erg goed. We krijgen heel veel signalen al vanuit het buitenland. Ja. Ons idee is om op Europees niveau te gaan werken. En een latere fase mondiaal niveau door te pakken. Ik wens je jullie daar heel veel succes mee. Dankjewel.